Goeiedag. Goeiedag, ben jij de man van de piepen? Jawel, Mogen we verder komen? ga erin. Nou, hier zijn pijpen. Pijpen, pijpen, pijpen. Pijpen daar. Wat heeft u veel pijpen? Ja, uit de hand gelopen hobby. En hier hebben we nog meer pijpen. Ze zijn allemaal te oud. Vanwege leeftijd. Ik ben 85. En dan kom ik in een bejaardenhuis en dat willen ze niet hebben. Daar willen ze geen pijpen? Nee. We zijn begonnen met 2 pijpen. Mijn vrouw wou dat langs de schoorsteen hebben. En dus, nou zijn het er 3 geworden, want die ene vind ik zo mooi. En toen, ja, dan om je er vanzelf een beetje in. En ik had dan op een gegeven moment 800. Dus u ging van 2 naar 3 naar 800? Ja, niet zo in één keer. Dat hebben we, ja, weg een jaartje of 15 over gedaan. Nou, en deze is een hele bijzondere. Het zijn oorlogspijpen zijn dat. Hey, hier ben er ook eentje. De Dom van Eulen. De Dom van Keulen. Ja. Dit is een pijpje. Die hebben gekregen van een man die schapen en die had hij gevonden op zijn land. Hij is van 1720. Dit is mijn vrouw, of was mijn vrouw dus. Maar mijn vrouw was net zo enthousiast als ik. Maar u bent nu alleen? Ik ben nu alleen, mijn vrouw is al bijna 20 jaar dood. Dat is al een hele tijd. Ja, ja, we woonden hier 1 jaar, toen ging ze dood. Ach, zo hadden jullie dat niet gepland? Nee. Het hele leven gehad, gewerkt. En toen wouden we stil leven. En ja, was het open. Hoe was dat u eigenlijk hier heel snel dus alleen kwam te wonen? Ja, dat heb je niet voor te zeggen, hè. Oh jongens. Weet je wat dat betekent? Nou? Dat noemen ze een lezenpijp. En je wil gewoon een boek lezen en dan niet het vuur op het boek vallen. Dus daar is over nagedacht. Ja, Daar kun je goed bij lezen. ja. Nou staat daarop, een tevreden roker is geen onruststoker. Ja, Bent u dat ook? ben ik ook. Zo. U rookt zelf geen pijp? Ik rook geen pijp, nee. Ik rook al 70 jaar zwaar als ik. Is er nou ook een pijp die u liever niet kwijt wil? Die is van mijn vrouw en deze. Oh, daar is zij mee begonnen. En die pijpen die u samen met haar heeft gekocht, Ja, die wil ik niet weten. die wilt u niet kwijt.